Welkom bij een nieuwe editie van De Bank met vandaag op de bank Bart Bos van Skaga Venture. Bart, welkom. Dankjewel, Ed. Waar liggen de roots van Bart? Ik ben geboren in Alkmaar, 1975, nu 47. Ik heb eerst 8 jaar in Wieringerwerf gewoond. En toen zijn mijn ouders hier naar Schagen toe verhuisd. Ze hebben Cafetaria de Schagenaar toen gekocht en een tijd bestuurd. Dus ja, vanaf eigenlijk 1985 Schagenees. Ja, de Schagenaar, dat is een beroemde snackgelegenheid. Ja, in ja, zeker, zeker. Nog steeds, volgens ja, mij. Nog steeds inderdaad. Het was toen de Schagenaar en daarnaast had je toen, dat heette Bar Papijn. Dat heeft mijn moeder er toen later ook bijgenomen. Dus heeft een tijdje allebei gedaan. Ja, dat was een hartstikke leuke tijd. Misschien een klein beetje de oorsprong van het ondernemerschap en ook wel het horecaschap. Dat hebben we daar toch echt van meegekregen. Dus, altijd gezellig, altijd leuke mensen, altijd fijn om te zijn. Dus ja, een mooie tijd. Wanneer was dat je naar Schagen toe verhuisde? 1985. 1985, toen was je, moet ik even snel rekenen. Ja, toen was ik was nog net geen 10, het was in het voorjaar. Dus je hebt een groot deel van je schooltijd ook in Schagen doorgebracht? Ja, ja, we zaten op de Aloysiusschool in Schagen dan. Vanaf toen heette dat nog klas 4. Dus 4, 5 en 6 hebben we hier in Schagen gedaan. En daarna, ja, dat is nu ook weg, zat het bak, dat zat daarnaast de scholengemeenschap. Dus die hebben we daarna gedaan. Dus Bernardus Alfrink College. Ja, ja, klopt inderdaad, ja. Ja. Wat voor gezin was het waar Bart Bos uit kwam? Ik heb nog een oudere broer, Frans, die is 1,5 jaar ouder. En vader en moeder dan, dus we waren met z'n viertjes. Ja, heel warm gezin, heel gezellig, altijd fijn. Altijd ook heel erg open ook naar ons toe en alle kansen gegeven om... gewoon onze eigen gang te kunnen gaan binnen best ruime kaders. En ja, dat is ook altijd wel fijn als je ruime kaders krijgt. Dan neem je ze ook niet zo snel. Ja, dan, dus ja, we hebben altijd, ik kijk terug op een hele mooie tijd. Ja, zit jij zo in elkaar? Hoe meer je de teugels aanhoudt, hoe meer mensen het idee hebben dat ze buiten die kaders willen gaan? Ja, ik denk wel, als je zelf gewoon ruimte krijgt om dingen te doen, dan is ook de neiging, als je je beklemd voelt om er... uit te gaan of juist de dingen te doen die misschien niet kunnen, omdat dat dan wel te gaan doen. Hè? Ik zeg altijd maar met roken, weet je, mijn ouders rookten en die zeiden van, joh, jij wilt roken, prima, ga je gang. En dat, ik had gezegd, ja, maar waarom zou ik dat dan doen? Ja. Dus je hebt het ook nooit gedaan. Dus heb je ook nooit gerookt? Nee. Dus ik probeer dat nu ook wel in de opvoeding van mijn kinderen mee te nemen, hoor. Van, joh, ga jullie eigen gang maar en val af en toe maar zo'n buil op je hoofd. Ja. Dan moeten ze van leren. En natuurlijk kijk je wel mee en natuurlijk... wil je dat het goed gaat, maar ik heb dat wel eens goed ervaren en ik ga het zelf ook wel zo doen. Ja. Ja. En wat was je zelf voor een tiener? Nou, niet zo erg moeilijk. We hadden een hele leuke een vriendenclub. En mijn moeder zei altijd van, joh, de deur staat open. Ik kwam wel eens thuis inderdaad, dat ik dacht, wat is het hier druk in huis? Er zaten al mijn vrienden thuis en mijn broer en ik nog niet. Maar mijn moeder, die was er dan wel en die zat al gezellig op ons te wachten. En die zei ik bijvoorbeeld altijd op de stapavond. En dan zei ze, nou kom eerst maar lekker even hier zitten. Dan weet ik met wie jullie op pad gaan. Dat mag makkelijk met de moeder met een café, toch? Ja, nou dat was meer die jaren dat we echt aan het stappen waren. Toen had ze de Schagenaar niet meer. Toen woonden we wel in Schagen, maar dat was altijd... was altijd gezellig, was altijd leuk. Ja. Verliefd, verloofd, getrouwd? Ja, al heel lang met Louise Grijs. Met een hele kleine tussenpozen sinds mijn 18e al. En jeugdliefde. Jeugdliefde inderdaad, ja. Ja, weet je, we hebben eigenlijk best wel op latere leeftijd kinderen gekregen. Een mooie tijd ook samen gehad. Veel de wereld nog over gereisd. En altijd goed geweest. En tot nu toe nog steeds prima. Ja, je bent ondernemer. De meeste ondernemers hebben het altijd heel erg druk. Maar toch is er vaak ook ruimte voor hobby's. Wat doe je als je een spaarzaam vrij moment hebt? Nou, als ik de kans krijg, dat is dan vooral in het voorjaar en de zomer en het najaar, dan probeer ik eigenlijk het water op te gaan om te gaan surfen, te gaan kitesurfen. Dat vind ik echt heel leuk en dat geeft me ook een enorme ontspanning. Zodra ik mijn voet in het water heb, dan is alles even vergeten en dan ben ik gewoon twee uurtjes lekker op het water. Het is geen ongevaarlijke sport volgens mij, kitesurfen, of valt het mee? Nou ja, er gebeuren wel eens momenten dat je denkt van, oh, dat ging net goed. Het is ook wel eens een momentje dat je denkt, oh, dat ging net niet goed. Dus dat komt wel voor inderdaad, maar ook daarin, dat is denk ik met alle sporten zo, je kan het zo gek maken als je wil. Ja, Nederland is een mooi land om te kitesurfen, want het waait hier altijd. Ja, dus je bent vaak langs de Noordzeekust te vinden? Ja, ik ga vaak niet zozeer de Noordzeekust. Ik ga meestal naar het IJsselmeer, naar Schellinghout of naar Workum in Friesland. Dat is echt wel twee hele mooie plekken. Dus ja, daar, als het even kan, dan ga ik wel die kant op, ja. Het is wel fijn.
met ouders met een snackbar en een horecagelegenheid, kan ik bijna wel raden wat jouw eerste baantje was. Of zit ik er daarnaast? Ja, dat zit er wel naast. Ja. Mijn eerste baantje was gewoon bij de boddenboer op het land te opkoppen. Ja, dat was wel pittig. Ja? Ja, maar ook betaald, daar... Betaald per kistje? Ja, nou, tulpenkoppen was vaak gewoon per uur. En ik was in mijn vriendengroep was ik vaak wel de jongste, dus mocht al snel mee. Ja, als jongste per uur verdiende je ook niet het meeste. Dus dat was altijd nog wel even een dingetje. Maar later gingen we bollen pellen en ik kon altijd heel snel bollen pellen. Dus ja, dat was altijd wel makkelijk. En ook supergezellig. Je een hele schuur vol met jonge lui en lekker de muziek aan. Ja. Dus, was dat een eigen keuze? Of zei moeders van, ga jij eerst maar eens buiten de snackbar om... Dat was wel... vooral dat. Het was gewoon, het was lekker buiten. Vrienden konden makkelijk mee. En het was gewoon een manier om ook geld te verdienen. En we wilden ook gewoon... Toen deden we veel aan windsurfen en wilden we nieuwe spullen hebben. Of we wilden een computer. Dan zei mijn moeder altijd, ik betaal de helft en jullie ook. Maar je moet je er wel voor zorgen. En dan... hoe lang heb je dat gedaan, bollenpellen? Nou, ik denk wel tot mijn 18e, 19e echt wel. Je hebt Aloysiusschool, Bernardus Alphen College. Wat ben je daarna gaan doen? Ik ben heb ik nog een jaar de MEO gedaan. Meteen kon ik dat examenjaar doen. En toen naar de HEO in Alkmaar. Daar 4 jaar gedaan. En toen was ik al klaar. Ik was vrij jonge leerling. Dus op mijn 21 was ik al klaar met alles. Dus toen moest ik aan het werk. Ja. Ja, en wat ga je dan doen met een HEO papiertje op zak? Nou, ik heb eerst, want ik wilde ook nog wel graag op reis. Dus ik heb eerst in Petten, bij de Europese Commissie, kon ik toen... daar hadden ze ook net een nieuwe installatie van SAP software was er toen. En er moest een backup systeem gedraaid worden. Nou, ik moest het backup systeem daar op gang houden. Zorgen dat alles in ieder geval, dat ze konden terugvallen op. Dus dat heb ik toen 1,5 jaar gedaan. En dat was ook tijd genoeg om tussendoor gewoon leuke dingen te doen. En toen in Indonesië geweest en in Thailand, van alles en nog wat gezien over de wereld. Ja. Dus, dat was wel heel erg leuk. Ja. Hoe het daarna ging, gaan we het straks over hebben. We gaan eerst naar jouw favoriete muziek. Xavier Rudd, zeg ik het zo goed? Ja, klopt inderdaad. Ja, dat is een nummer. Ik hoorde dat, ik denk een jaar of 5 geleden zat het in een reclame voor een... Nou, volgens mij een verzekeringspotje. En dat was zo'n leuke tune. Die heb ik het eigenlijk opgezocht. En sindsdien, als ik dat nummer hoor, daar word ik altijd heel vrolijk van. En ook twee van zien in de clip. Het is ook een beetje vrijgevochten iemand die geniet van het leven. En het is gewoon een mooi nummer. Dus, En Follow the Sun, wat heb je met de zon? Ja, nou, het is eigenlijk ook... dat komt ook wel in de tekst voor. Van, wij zijn hier maar een heel klein gedeelte van de immense tijd op aarde. Dus, morgen is er weer een nieuwe dag, komt de zon weer op. Dus zo zie ik ook wat. Zo zie ik ook wel eens naar problemen. Als je een slechte dag hebt gehad, morgen is er weer een nieuwe. De zon komt wel weer op en gaan we er weer voor. Oké, we gaan er naar kijken. Xavier Rudd met Follow the Sun. Daar zit je dan lekker op het strand met je gitaar en je mondharmonica. Follow the Sun, Xavier Rudd, de favoriete plaat van Bart Bos. Te gast op de bank vandaag. Werken in Petten op het terrein van het Energieonderzoekscentrum, hè, was dat? Ja. Tegenwoordig bij Skagen Venture, maar daar zit denk ik nog wel een periode tussen. Wat heb je in die tussenliggende periode nog gedaan? Ja, ik heb heel lang gewerkt bij Pontmeijer in de hout- en bouwmaterialen. En ook een hele leuke tijd gehad. Het leuke daar vond ik altijd van dat het ook, ik noem dat een beetje korte handel. We hadden hele lange trajecten. Het was zo'n bouwbedrijf, wat hebben we morgen nodig? Nou, dat gaan we vandaag uit onderhandelen en morgen wat leveren. En we hebben, zo bouw je wel lange termijn relaties op en ook veel met mensen werken. En vanuit die gedachte heb ik altijd wel zoiets gehad van, dat wil ik ook op de lange termijn wel blijven doen, maar dan het liefst voor mezelf. Ja, en dan komt vanzelf het idee... naar boven. En bij mij was dat Skagen Venture inderdaad. En dat ben ik uiteindelijk gaan doen. Ja, want wanneer ontstond dat idee? Leeft dat al lang in het hoofd van Bart Bos? Nou, eigenlijk sinds het karten weer wat bekender ging worden door het Max Verstappen effect, noem ik het maar. Dat was eigenlijk voor mij de trigger. Dat ik dacht van, dit kan ook wel weer potentie hebben voor niet alleen de korte termijn toekomst, maar ook voor de lange termijn. Dus toen heb ik heel veel onderzoekswerk gedaan en gewoon begonnen met kijken. Een keer met de wethouder gesproken, kijken voor de plek en de locaties. En als dan dingen ineens samen gaan vallen, dan kom je ook op een punt dat je dan denkt van, dit zou wel eens een kans van slagen kunnen hebben. En zo stapje voor stapje. En dan point of no return was, daar ben je dan op een gegeven moment van, wat gaan we nu doen?
En toen zijn we doorgegaan. Dus ja, dat was wel heel erg leuk. Ja, want er ontstaat een idee. Maar van idee naar uitvoering, daar zit een heel traject. Ja, zeker. Ja. Hoe gaat zo'n traject? Je zegt al, ik ga met een wethouder eens kijken op een plek. Maar dan is het al wat concreter. Dan ben je het ook echt al van plan. Klopt, ja. Ja, het was eigenlijk... Dat eigenlijk het oude kuinterrein, dat zeiden van, hé, wat is nou een mooie locatie als we scharen zouden willen? Nou, je witte paal, ja, wat is er dan beschikbaar? En toen, nou ja, gewoon letterlijk een rondje gefietst. En toen zagen we dat en toen zijn we naar degene gegaan die dat terrein heeft ontwikkeld. En die zei, joh, ik heb ook goede contacten met de wethouder. Zijn we daar met z'n drieën naartoe gegaan. Nou ja, hij was enthousiast en de wethouder was ook enthousiast. Dus zodoende kwamen die eigenlijk al snel bijeen. Ja, en dan gaan ook de andere dingen gaan dan wat makkelijker als die passages zijn genomen. En zo, nogmaals, toen kwamen we op een gegeven moment op de punten en zeiden van, nou, dit zou gewoon kunnen en laten we dan nu ook stap 2 gaan zetten. Ja. En zo zijn we doorgegaan tot opening in juni 2019. Ja, maar dan ga je toch vrij snel, want je zet zo'n pand neer, dat is een giga-investering. Dat doe je ook niet zomaar. En ik neem niet aan dat je het op je bankrekening had staan. Nee, zeker niet. Dat, we kwamen ook na via een aantal banken kwamen we bij de ING-bank uit. En die hadden net eigenlijk de opdracht gekregen om wat meer in Leisure te gaan investeren ook. Dus daar was ook te doen. En ik heb ook samen met een vriend van mij, Justin Beers. Die was eigenlijk net bezig met de verkoop van gedeelte van zijn bedrijf.